Goedemorgen. God is met ons. Dat is de oorzaak wat Jezus komt, is omdat Hij met ons wil zijn. Dat wordt Emmanuel, op Engels zou we hem noemen, denk ik. God with us. God is met ons. Hij heeft dat al beleefd deze maand. Mijn boodschap vandaag wordt ze maar niet, ze zeggen met Weihnachten te doen hebben. Maar ik wil aanvangen met een geschichte. En dat is een ding wat een van mijn vrienden beleefd. Hier ik al lang terug, maar ik dacht, die geschichte had een zeer goede aanhoud en ik wilde hier vertalen. Hij vertelt waar hij moet in de gas gaat in de stad, met zijn twee jongens top. Na die jongens, een aan de ene hand en een aan de andere hand. Dat is een drakke stad, juist alleen een sidewalk te dicht weg. Komt bij een stad waar we even de grote gas hebben gaan. En dan moet je leren dat die traffic lights die recht ver zijn, dat de vrede has te gaan en niet te maken 3 lijnen traffic even yes. Dat ligt daar groot voor de hele stijl en dan kan je even gaan. En zien twee jongens, een in ieder hand, die gaan met hem op de even. De jongens zijn ganz geloten. Den je dat schijn, die lachen, die vertalen, die pukken zich een ander vielleicht nog. Die hebben een goede tijd. Die gaan er ganz, die hebben een grote truck voorbij, wat de luid brandt. Vielleicht 5 Schau auf oder was immer, die parkt da, die haben, wo der Crosswalk ist, im Sidewalk. Kein ist in der Welt. Dan zegt hij dat hij had bij eenmaal vallen bij. Hij wondert wat passieren wanneer hij wil zijn hang bloos losmaken. Van zijn jongens er hang. Hoe lang wordt het duren, dat de jongens dat aanwerden dat ze niet meer wil vasthouden. Hij zei dat de lijn ging en dan had als ik bloos staat de hang met zo, los je maakt zodat ze het niet zo de voets aanworden, maar hij zei dat weer voets, plaatselijk. De jongens hadden bloos één ding wat zij willen. Zij willen de hand. Dan werden ze zeer bang, want zij door in deze drukke wereld weer, waar zij niets konden. Ik kan ons voorstellen, wanneer de voerder eenmaal bloos staat weg weer, de jongens weer ganz verbijsterd. Ze wisten niets van waar ze weer. Stel je maar voor, in Winnipeg irgendwo in, ik weet niet, op je Route 90 of bij St. James, een grote shopping area, whatever. Drukke weg door kleine jongens. Wat willen zij daar willen? Ganz verbijsterd zijn, voets ganz hopeloos zijn vereend uit zichzelf te weten wat ze willen, hoe ze gaan gaan willen, because zij wisten niets van. Ze wisten niet meer hoe ze gaan gingen. So, wanneer zij van de hand afgelaten hadden, of de hand los weer, dat weet wie, Jezus staat niemand zijn hand van ons losnemen. Best een beispiel, hij wil me uitvinden wat de jongens willen doen. En als hij dat willen antwoorden, die worden er plaatselijk aan. Dan weer voets alle andere spoels weer op stich, nu viel het onder zijn hand. Door wilden zij vasthouden. Geen probleem, hij leidt ook wel, right? En meer staat een beeld van ons Gooda Hoad. En dat is wat mijn topic vandaag is, van de Gooda Hoad. Wo is die belevenis geweest over het laatste jaar, wanneer moet terugchecken is, van de Gooda Hoad, met dem te gaan? Hast du ons zijn hand vastgehouden? Er best ganz verblijft het jaar gewoon zo verbijsterd als de jongens dan weg willen zijn, want ze niet aan de voerder zijn hand houden kunnen. God is door je waast. Ons hoort is de tijd er weer waast. Hij is gewoon weg heraan. De vrouw is haar weer aangehouden, of haar weer gelaten en ons gegruild. Hast du kunt aan God die vertrouwen? Hast du een vredelijke tijd gehad? Er best du zeer dringend geweest en zeer angst geweest en zeer getaubt. Dat is vielleicht ook ganz klar, een kapitel ik lezen wel, maar ik wil met Psalm 23 maar aanvangen, dan willen we nog some andere steden lezen, maar willen we dem het eerste. Dit is een psalm wat David geschreven heeft. Psalm kapitel 23 zegt es dit, een van David zijn psalmen. De Heer is mijn hoed, mij wordt dat aan niets fehlen. Hij brengt mij op de reine weg en laat mij befrischt water rijven. Hij geeft mijn ziel nieuwe kracht. Hij leidt mij op gerechte weg om zijn namen zijn halven. En wanneer ik ook door een diestere tol ga, verricht ik geen eigenlijk, wilt du best bij mij.
dien Stock in die Stadt sind mein Trost. Du magst für mich einen Dasch reid, so dort meine Fien dort seinen. Du jetzt mi Eul ab den Kopf, mein Koffel rand Eva. Zij have wat dienen tru hat je leif met mij zijn, zolang als ik leef, en ik wil in den Herrn zijn huis blijven voor immer. Hast dat beleefd? In dat laatste jaar? De vierde vers zegt, en wanneer ik ook durch in deze tol go, vergt ik geen eigenlijk. Waarom nicht? Nicht, wenn alles schein jet, nicht, wenn alles krackerak schaffen het, willst du best mit mir. Willst Gott ans Hoad, der gute Hoad, es mit mir. Als ich diese Botschaft anfange zu studieren, dann fange ich actually an Johannes 10 an. Da werden wir das nächste lesen. Und dort braucht mir dann über dem noch Psalm 23. Aber Johannes Kapitel 9, da ist eine Beschreibung von, wo Jesus den Blingermann heiligt. Und dann geht für das ganze Verhältnis, wo der Herr und Hey gehen wird, die Pharisäer, die wundern, wo er hat über einmal kann sein. Und dann wird gefragt, und er kann ja nicht sagen, wer es wir, und dann wird den seine Eltern gefragt, und dann sagt er, sei wohl gut eine Jungfrau, und dann wird den weiter gefragt, und dann sagen sie zu Herrn und Herr. Und über dem haben wir zu weit, dass das Blingermann Jesus war traf, und dann vertalen sie ein bisschen durch. Und die vertalen, als wo wir in Kapitel 10 gehen, und ich habe gewundert bei uns, wie viel wann hij hier verredt van zijn schop en van de Gouda Hoad, wat heeft dat met te doen met hoe we in kapitel 9 abhieren dan? Because dat je niet te hier dat er ergens een Zwischentijd is. Dat is een vertaal wat er bis wieder jet. Maar we willen kapitel 10 lezen, maar dat je met de hintergrund wat er groot verder passiert is. Kapitel 9 hier op met wo Jezus redt van de Pharisäer dat zij blind zijn. En de laatste vers zegt Jezus zegt, wanneer je blind wären, würde je niet schuldig zijn. Maar nu dat je vergeven zijn te kennen, blijft je schuld. En zo met dat, je tot in kapitel 10 en Johannes 10 zegt het, ik zei in de waarheid. Wer niet durch dat put im Schubstall nennt, aber irgendwo overklattert, is een steler en een merder. Wer durch dat put nennt, als de schub hoort. Voor dem maakt hij deren weg daarop en die schub hier in zijn stem. Hij roept zijn ene schub beim Nomen en die komen am Hänger aan. En wanneer hij zijn schub eerst buiten heeft, jet hij voorop en die schub komen Hänger aan. Zij kennen zijn stem. Die würden aber niemals einem Fremden Hänger aan aber von am Weg ranen, wird zij kennen dem Fremden seine Stimme nicht. Jesus braucht das Gleichnis, aber sie verstanden nicht, was er an damit sagen will. Dann sagt Jesus noch einmal zu ihnen, ich sage ganz ab ernst, ich sehe der nur der Schub. All die für mich gekommen sind Stehler und Räuber, aber der Schub horcht nicht nur an. Ich sehe der. Wer durch mich nennt, wat seilig worden, en wat ruut en nangonen en wijd vingen. En steler kämpt bloos om te stelen, te slachten en aan de grond te brengen. Ik zie je komen, dat leven te brengen, en dat zij dat volop hebben zullen. Ik zie de Gouda Hoad. De Gouda Hoad geeft zijn leven voor de schop. Aber een aangenomener, die niet Hoad is, en de schop niet eend, wanneer een wolf komen zit, die verlaat de schop en vlucht davon. Aber de wolf schermetzelt mangt de herd, dat die uiteenranen. De aangenomener raad weg, wils hij is een aangenomener, en am is dat niet om de schop te doen. Ik zie de Gouda Hoad. Ik ken mijn schop, en mijn schop kennen mij. Krijg zoals de voeder mij kent, en ik den voeder ken.
En ik geef mijn leven voor die schop. Ik heb een andere schop, die niet van deze herd zijn. Die mag ik ook brengen, en die worden mijn stem hieren. Dan wordt er een herd en een hoord zijn. Mijn vader als mij doorween gaat, wil ik mijn leven handlei, om dat ware te nemen. Dort neemt mij geen weg, dort lei ik uit mijzelf staan. Ik heb de kracht, dat hand te leien, en heb ook de kracht, dat ware te nemen. Dit gebod heb ik van mijn vader gekregen. Wat Jezus dit zegt, wie mangt de Juden waren eine Spulung. Vele van hen zeiden, hij heeft einen bij zijn jas en is verrekt. Te wat hoor hij nou aan? Andere zeiden, dit zijn niet weer van einem, wat die einen bij zijn jas heeft. Kan een bij zijn jas einen blingen die ogen opmaken? Die doorreed zo wat het trick van wat er groot passiert weer van die blingen zijn ogen. Nach de 27e vers, dat is wel een klein beetje hoe Jezus een beetje wordt met beschreven hoe hij dan aanjeet en zo weer. Maar dan zegt hij in de 27e vers, heeft hij nog met mensen te reden en dan zegt hij, mijn schop hier in mijn stem en ik kan aan en die komen mij heen aan. So die zaad hebben we hier altijd al gehoord van Jezus zegt dat hij kan zijn schop en zijn schop die gaan hem heen aan. Die horen hem, die kennen zijn stem. Vers 3 redt het staat, voor dem maakt die derde wachter op en die schop hier in zijn stem, hij op zijn ene schop bij hem noemen en die komen hem heen aan. Die schop komen hem heen aan. Gaan we ons Hoad heen aan? Oder gruwen we ons wanneer het geluid gaat aan ons, dan houden we stil en laten hem alleen gaan. De over vers, ik zie de Gooda Hoad. De Gooda Hoad geeft zijn leven voor de schop. Dat is niet een ongenomen. Die raakt niet weg, wanneer het schwoor wordt of wanneer het gefährlich wordt. 14e vers zegt dan nog waar, ik zie de Gooda Hoad. Ik kan mijn schop. En mijn schop kan mij. En maar waar, dat heeft je klaar hier, dat ons Hoad, die is een Gooda Hoad. Die chant ons en wie chanten aan. Want hij redet dat, dan hebben we dat hier. Wie chanten zijn stem. Zijn schop chanten zijn stem. We zijn hier, dat Jezus, de Gooda Hoad, is waardig om zijn leven te geven voor die schop. Wanneer het schwoor wordt en wanneer het dies dan donker zit voor ons. In Psalm 23, daar houden we van de donkere tol gaan, de diesters tol gaan. Jezus raakt niet weg, wanneer het staat is. Dan is hij met ons. Hij is kraakt door. En hij wordt immer zijn. We breken ons niemand angst dat hij dan immer wat verschwongen zijn. Dus het voordeel wat zijn hang moet losmaken, dat moet zijn wat de jongens willen doen. Dat is niet zoals Jezus staat. Jezus staat niet zijn hang losmaken dat we maar alleen met ons weten. No, hij blijft immer door met ons. Jezus zei dat in dit wat we hier in kapitel 10 lezen, dat voor altijd waar hij zegt, ik zie de Gooda Hoad. Gleist u dat? Is dat die ervaring? Wanneer het niet is, waarom niet? Als Jezus een Gooda Hoad, bloos van dingen zo gaan als wie willen dat is al. Wie gaat God aan te trekken? Wenn we terugkijken over het laatste jaar, moet zeggen, dan hebben we zeggen, God is een Gooda Hoad geweest. Hij heeft ons geholpen met eten om daar springen. We hebben een goede arbeid, we kunnen geld verdienen om eten te kopen. We kunnen ons fijn aantrekken. Ons huis is warm. Dan is God een Gooda Hoad, right? We zijn dankbaar voor de gezondheid wat we hebben. We hebben goed eten te eten. Even wanneer we ook niet allemaal kunnen steak eten, vielleicht niet, maar we kunnen eten, right? We moeten allemaal kunnen oor zijn. Aan te trekken hebben, vielleicht nicht de beste Kleider, wat te kopen gaan, maar we kunnen ons fijn aantrekken. Dat is oké. We kunnen dankbaar zijn, er zijn veel andere mensen als we zijn. Onze familie dat fijn. Kinderen zijn gescheid, we hebben lief in de familie, we glad het op te zijn, we glad het tijd op te spenden. We zijn gezegend. We zijn dankbaar voor de Gooda Hoad, wat we gehoord hebben, ons heeft zo weit gebracht. En dat is zo, werkelijk, we zijn gezegend. Aber wat dan, wanneer dat niet is dat is? Is God plus dan een Gooda Hoad, wanneer dingen fijn zijn?
Dat je hebt mensen in deze wereld, wat die dingen wat ik opneem, dat hadden niet alle. Vielleicht haben wir dort alle. Dat is fijn. Weil wir Gott danken dafür. Aber was dann, wenn da Sinne sind, was dort nicht hat? Vielleicht sind hier so eine Markans, wo das von diese Dinge nicht hat. Vielleicht bist du ein Vormann, hast gut umgeübt das letzte Jahr. Hast Gott immer noch ein guter Hoad? Oder was dann, wenn du nicht hast Geld gehabt, noch nie Kleider gekauft zu Weihnachten? Oder vielleicht hast du immer noch die Kleider, die du auch zu Jahr hast. Wenn du bloß nicht ganz handelt, das Geld. Mortgage payments und so Dinge dort, das kostet bloß nicht really afforden noch die Dinge zu kaufen, was alle anderen Menschen kennen. Hast Gott immer noch ein guter Hoad? Was dann, wenn du sehr mit der Gesundheit gekämpft hast? Einmal war er nicht, konnte zurückkommen, wenn er krank wird, am Hospital warst oder das oder das oder jemand. Die Gesundheit ist bloß nicht dort gewesen, was einer wünscht, dass er wir. Ist Jesus immer noch ein guter Hoad? Vielleicht hast du während der Familie gestorben. Vielleicht musst du ein Begräbnis haben. Ist Jesus immer noch ein guter Hoad? Oder wenn die Kinder unterstützen, wie Menschen das tun. Ist Jesus ein guter Hoad, bloß dann, wenn Dinge fein gehen, wenn Dinge so gehen, als wie wir alle das sollen, dass wir Menschen tun, ist Jesus dann ein guter Hoad und anders nicht? Psalm 23 sagt, en wanneer ik durch een diestere tol go, verricht ik geen eigenlijk, wilt du best bij mij. Dien stok in dienen staat, zijn mijn troost. Jezus zien wir changen nicht, die ändern nicht, wenn Dinge ram ans ändern. Als wir gut Geld gemacht haben, oder als wir ungeübt haben, ändert nicht, was Jesus hier sagt, wenn er sagt, dass er der guter Hoad ist. Bloß wenn Jesus ein guter Hoad ist, meint nicht, dass unser Leben tief über was scheinen gehen. Dass alle Dinge, die bloß einmal sehr gemütlich in Taudungen sind zu uns. Ich meine, denk mal an die Christen, die in der Middle East sind, wo es sehr Verfolgung ist. Die rennen für ihr Leben. Von da, wo die Menschen ihr Leben geben, wehen sie an Jesus glauben. Wehen sie an dem guter Hoad glauben. Ist er dann ein guter Hoad? Wenn sie ihr Leben verlieren worden, wehen dort? Gott sein Wort ändert nicht. Gott ist danach ein guter Hoad. Even wenn wer sein Leben hat, oder sei gequält wird, oder Ding sei schlecht gehen, natürlich und körperlich gedacht. So wo dürfen wir das verstehen? Wenn wir waren, mit zurückchecken über das Jahr und sagen, uns Hort ist gut gewesen, hat gute Dinge getan, hat uns gelehrt, hat uns geführt, hat uns geholfen. Check wir dann bloß noch die natürlichen Dinge ran, was uns Scheinguns haben, oder check wir nach wieder aus dort, because die Menschen, die dort in jener Kant Welt sind, oder die hier dabei sind, die sehr leiden müssen, für den ist die Bibel geschrieben. So dann müssen wir dort verstehen, dass wenn Jesus sagt, ein guter Hoad ist, dort redet von nach mehr Dingen als bloß, dass wir das alle Schein haben. Natürlich gedacht. Dort ist noch mehr als bloß, dass wir fein untertragen können, wie fein zu eten haben. Und dass wir eine gute Gesundheit haben. Dort ist sehr fein, wenn wir können nur denken, nur die guten Dinge, die Gott uns geschenkt hat, dass wir gut untertragen zu eten und all die guten Dinge haben. Dort ist fein, da eben nur zu denken. Und Gott zu danken dafür. Aber wir werden niemals vierten, dass die Dinge uns, die Circumstances, ich weiß nicht, was das deutsche Wort ist, aber die Dinge, die uns passieren, und die Städte, wo wir Berne sind, dort das nicht, dort betekent uns Jesus ein guter Hoad ist oder nicht. Gott ist gut, kriegt nicht, wo die Dinge uns sind. So, wenn wir dort klar haben, uns, dass even wenn wir noch mal was Schlechtes bei ihnen tun, Jesus ist dann ein guter Hoad. Da sind viele Dinge, was wir können haben, Versprechungen von Gott, dass unsere Seele, uns Jesus kann mutig sein, wir sind verjährt, wir haben ewiges Leben. So Dinge, das dort ändern niemals, kriegen nicht, was uns fehlt. Und dort ist Pott von der guten Hoad.
Ik wil nu nog een beetje van Psalm 144 door nog some vers lezen. Van 3 tot 9. Psalm 144, vers 3 zegt, de Heer is groot en zal op tot allerhoogste geloofd worden. Wo groot hij is, kan keiner uitspreken. Eine jaren zoon no de andere wordt diene werken verloven, die worden van diene gewaltje werken reden. Ik wil over diene herrlich schijne pracht en over diene wonderwerken nadenken. Die worden alle van de kracht en diene wonderwerken reden en ik wil vertalen wat du groot gedaan hast. Die zullen dafür zorgen dat het niemals vergeten wordt, wo groot du bist, en met vrede zingen van wo je reich du bist. De Heer is vol genade en medlied, zij je geduldig en rijk en trouw hat je leven. De Heer is te allem goed en zijn medlied reikt over alles wat hij gemaakt heeft. Zo wie in dit kapitel. So dat hebben we hier dat in 3 vers zegt het, du hast keiner wat dat man kan ganz correct uit erklären wo groot God is. De 4 vers redt van dit on of van de werken verloven en de gewalt je werken reden. Dat redt dit is wat we worden van reden. 5 vers zegt dat we worden naar dat denken. Er zijn herrlich schijne pracht en over de wonderwerken nadenken. Als dat wat we over nadenken doen, wat hebben we dit laatste jaar over gedacht? Hebben we nu gedacht wat God gedaan heeft, de schijne werken wat hij van ons gedaan heeft? De 6 vers zegt, en ik wil vertalen wat du grote gedaan hast. Was du? Ha ik? Doe we dat vertalen wat God van ons deed? Of hoe we dat stellen? Hebben we dat even gezien dat hij wat van ons gedaan heeft? Of hebben we dat helemaal ongedacht? So we zo druk was met ons in dat we de koche gemaakt dat God veel dingen van ons gedaan heeft in de laatste tijd. Wem was dat vertalen? Een ding wat mij wichtig is, daar wil ik een paar meer vers eerst nogmaals. Psalm 29. De 2 vers zegt, Heer, ik wil eeuwig van dienen, trouw hat je lijf zingen, en ik wil immer en immer daarvan reden, wo trouw du bist. Best du ook? Daar wil we best de psalmen schrijven laten dat doen. Wil we dat ook doen wat hij zegt? Immer van vertalen wat trouw God is. Dan een vers uit Jesaja 38, 19, die wil ik je best lezen. Dort zijn die wat leven, wat die loven. Zoals ik die vandaag doe. Een vader zegt zijn kind, wo trouw had ik du best. So hier zegt het, dat zijn de leven je wat de God loven. Nou, dat heb je verstaan, dat doe je dan niet meer, dat zijn maar de leven je wat dat kennen, joh. En wat we mijn gedanken nu denken is, besonders wie als ouderen. De eerste gelegenheid, of de eerste steed waar we zullen dit vertalen is te onze kinderen. Onze kinderen dat vertalen, wo God is trouw was. Kijk maar, hier hebben we voor dit gebeten, hier heeft God je antwoord. Hier onze kinderen dat, zijn zij dat, worden zij dat aan, dat wanneer de ouderen beten doen, dat is een antwoord. Wanneer we voor wat je beten hebben, God heeft je antwoord, worden de kinderen dat aan. Hier is hij dat. Wo heeft de Goede Hoad die geleerd dit jaar? Had die kinderen dat al gehoord? Hebben mijn kinderen dat al gehoord? Meer is dat wichtig, en dat is niet dat ik nu ganz volkomen zie in dit, maar dat is wichtig dat onze kinderen dat horen. Wo onderstellen zich verstaan kennen, wo de gemeenschap tussen man en God is. Wo onderstellen zich antwoorden van wat God deed. Want we daar niet van reden doen. Ander ding waar ik wel ans mout maken nu zum Schluss is,
Dus vi terugkijken hvor Gott ons geleid har oss en Gud Hoad. Wanneer du dat beleefd hast, dan zie dankbaar. En ik was vertrouwd zijn dat God wat krijgt zo in het nieuwe jaar. Wat immer vi voor ons hebben, wat groot er, wat klein, wat immer ons schwierig zit. God wat ons krijgt zo wieder leren wat hij bij hier heeft. Wanneer du dat niet zijn kost dat hij die geleid heeft in het laatste jaar, dan wil ik die moed maken, dan neem die motief, zat hij door en denk, well, no, waarom heb ik dat niet gezien? Is dat God zijn schuld? Heeft hij niets gedaan? Oder zie ik plus niet opmerksam geweest? De Gott Hoad ist door, als wie dat zijn oder nicht. Hij is würdig dat we hem vertrouwen. En hij steigt nog te ons dergleden, wo immer we durchgaan. Zoals we in dat nieuwe jaar nemen gaan een paar dagen wieder. Oder als we terugchecken wat het 5 jaar geweest is. Waar we God loven danken voor wat voor Hoad hij is. En waar we hem ganz vol vertrouwen dat hij is met ons. Mag God je zijn.